In Woerden hebben we op dit moment zit er gas en olie onder de grond. En we willen eigenlijk allemaal dat gas niet wordt opgepompt en gebruikt wordt. Maar dat is juist ook een extra stimulans voor ons als Woerden om te zeggen, wij willen in Woerden ook op deze manier van het gas af. Dus dat past heel goed bij elkaar dat we steeds minder fossiele energie gaan gebruiken. Als je geen gas meer hebt, dan denk je in ieder geval aan hoe moet ik koken, maar ook hoe moet ik mijn huis verwarmen. Dus er moeten, en die zijn er ook in Nederland, alternatieve systemen om je woning te verwarmen. Maar een van de eerste dingen is dat je woning eigenlijk nog veel beter moet isoleren, zodat je veel minder energie gaat gebruiken. Nou, er zijn verschillende mogelijkheden voor. Daar hebben wij in heel grove zin wat dingen over uitgewerkt. Ofwel een warmtenet, dan wel volledig verwarmen met de elektriciteit. En dat betekent een systeem als warmtepompen. Nou, dat kennen we nu in Nederland niet. We kennen allemaal een cv-ketel. Maar een warmtepomp zal nog bij weinig mensen bekend zijn. Ze worden op een heleboel plekken al toegepast. Maar daar moeten we naar kijken. Ja, wat zijn daar de mogelijkheden voor? Uiteindelijk zal de netbeheerder die zal moeten zorgen dat het elektriciteitsnet goed is en het gas weghalen. Maar de kosten voor de woningen komen in principe voor rekening van de eigenaren. Dus dat is GroenWest waar het gaat om de huurwoningen. En dat zijn de particuliere eigenaren waar het gaat om hun woningen. En ja, natuurlijk betekent als je een ander energiesysteem hebt dat je ook energie gaat besparen. En als je energie bespaart, bespaar je daar ook kosten. En die kosten heb je dan in feite vallen vrij om daarin in je woning te verder te kunnen investeren. Bij nieuwbouwwoningen en nieuwbouwwijken of wijkjes is echt onze stellige bedoeling om daar sowieso geen aardgas aan te leggen. Op dit moment ligt er een wet in de Tweede Kamer. De bedoeling is dat per 1 januari de aansluitplicht op gas, de verplichting die een gasbedrijf heeft om mensen aan te sluiten op het gas, om die verplichting eraf te halen. En wij willen daar in feite ook in meegaan door in nieuwe woningen sowieso geen zorgen dat er geen gas meer wordt aangelegd. En daar moet je sowieso dan al op andere manieren de woning verwarmen.